Welkom bij een nieuwe aflevering van Limburg van Boven. In deze serie bekijken we met een drone Limburgse kastelen vanuit de lucht. Vandaag laten we de drone vliegen boven kasteel Holtmühle in Tegelen. We hebben hier te maken met een kasteelcomplex dat bestaat uit verschillende gebouwen. De gebouwen die er nu staan komen met name uit de 17e eeuw. Al vind je er ook stukjes bouwsel uit de 14e eeuw, toen Holtmühle werd gesticht. Het kasteel is genoemd naar de eerste bewoner en eigenaar, Otto van Holtmühle. Het hoofdgebouw is opgebouwd uit bakstenen en heeft 2 torenvormige hoekpaviljoens. Verder staat er op het terrein een tiendschuur waar boeren hun pacht voor de kasteelheer achter moesten laten. In natura, dus de opbrengst van hun boerderij. Ook zien we 2 vrijstaande poortgebouwen. Dit is de Kaldenkerkenpoort. En hier zie je de Venlose Poort. Rond 1850 was het kasteel zo vervallen dat de helft van de gebouwen werd afgebroken. Toen kwam Louis de Rijk, die in 1852 het kasteel grondig liet verbouwen. Zijn dochter Theodora trouwde met Henry van Basten-Batenburg. De gemeente Tegelen kocht het kasteel met de bijgebouwen en de omliggende landerijen in 1968 van deze familie. De prijs 800.000 Nederlandse guldens. In 1985 werd de Kaldenkerkenpoort gerestaureerd, een jaar later de Venlose Poort. Na een omvangrijke restauratie in 1993 is in het complex een hotelketen komen te zitten. Tijd om afscheid te nemen van kasteel de Holtmühle. Tot de volgende Limburg van Boven.